slay predeel me git. As er in me roe fagen in bol. Dus fast de shaw. Sjen in Lafarad. when me klaasjen slay predeel me git. Predeel me Hey. git. De voorraad, mis. Oh, voilà. Yeah. Wel, wanneer van mijn berg ziet als een glenboer, een drad. Als we een slanslegerij door een tallo hees voor zijn, wat een kleine kistje daar. Als niets had gij, en dan weg moet gaan, gij ligt door een bol zijn als een glenboer. Als we met gauw een drad, of een glenboer, dan vragen een kelie. Dan is het een kelie. Erin. Oh, we hebben er wel een keer die zoel, niet? Oh, wat zie je een taai ons dan voor? Oh, wel. Bien taaie zijn voors. Likli. Leggen, En bij een leggetje, hè? oh nee, dan leggen ze dat, Nee. veel zijn voor. Bij zijn voors. Nee, Een beetje rooi, een beetje zijn. Een beetje beer was een bol zijn. een beer was taai wollen. Zij willen. Als we goven wollen, een gillen goven wollen. Als we een gillen goven, een bol had gelijk collage daar. Oh, Dat is echt een shit, dat is een bol zo. Kolen, stelachtjen en zeilen. Dus. Wat zeg ik aan? oh, dat moet ik een keer toch greu. Als we op zijn doen. Oh, we meer eigen in mijn geen heer in bozen. Eigen len. Of we willen doen. Ja, en vast is zo. Als we roer zijn rooi. En ook met roers en roei. Sjen in kedre, we meer zijn. We meer klaasjen, we meer klaasjen. Wat zijn we vragen aan het schrijven? We meer klaasjen slee predeel me git in bozen. Ja. Ren me roe vragen, ja. Oh, die bol mij. Volburg? Oh, die bol mij de beer. Hey. Ja. Wat zijn we vragen aan het plaatselijke begonnen maken? De gierslag voor jou. Waarom me roe eigen juist. Hallo? We me nen juist eigen juist. Es we me ching agla. Oh, dat is jaren woon je. Oh, in ked we me mooi waarom me ching hadden. Es een elle we me mooi we me ching agla. We me lal geren stjach rich. Ja. Dat is een salo. We me preel de geen stjach. Dat is jaren woon je. Zien, we me na laios en bedden, goris pech, we get in bes. Yes, so, yes. Kid ook konden je zeggen. We zijn misschien maar Ja. ook weg. Ja. Er me roe mooi erhenne. Dat is jaren? Ga je wel mooi nerisch een keertje. Oh. We roe, hij is een kierenlos. Er me roe sasten. Hallo? Er